Partners van TVL Sportarena zijn S. Oliver en Bloemenhuis het Kwekerieke. Hartelijk welkom bij de Sportarena. Een goed gevulde Sportarena. Zowel hier om Megeer als het programma op zich. Want we hebben de verdediger van MVV Dessen 23 keer tegengekomen in de wedstrijd. We hebben het over Rick Gene. We hebben twee super handbaltalenten. Einde van de Lions, einde van Bevo. Joris Baert en Bart Ravensbergen. We hebben sportfotograaf Jacques Jacobs komt hier zien boek eigenlijk promoten. En dan hebben we het over Limburgse topsporters in beeld. Ja. Thomas Stukstetten schuift iedere week aan, duidt dat ook vandaag. En geeft ons zijn visie op het amateurvoetbal in dewandelgangen.com. Ja. En gezien ze iedere keer al heel netjes klappen. Ze zitten hier rondom Megeer. De mensen van MVC 19, de G-afdeling. En aangeschoven Jacques Gubbels en Annie van Inhuis, welkom. Wie lang doe jij dit al? We zijn van 19e jaar bezig met het G-voetbal. We zijn dus met 8 personen begonnen wat betreft de speulers-pulsers. Ja, even voor duidelijkheid, jij bent verantwoordelijk voor de G-afdeling. Ja, serverlijn voor de G-afdeling. En je doet dat al 18 jaar samen? Ja. Je hebt het samen opgericht, zeg maar. Ja. Nou, wij, de heer Peters, deed met ondergetekende samen dat opgezet. Hè. En Annie is dus direct erbij gekomen omdat we dus ook dames bij het voetbal hadden. En Annie en ik zien dus nou op dit moment de personen die dus al 19 jaar meedraaien. Dat is uniek, Annie, of niet? Ja, dat weet ik niet. Ja, sowieso dat iemand het 19 jaar met Jacques volhield. Oh ja, dat... ja. Maar dat ze er 19 jaar lang zoveel plezier hebben. Hoe komt dat plezier? Waarom ze dat doet? Ja, het is gewoon hartstikke gezellig. En we doen het voor de jongens en voor de meisjes. Ja, en wat betekent dat, we doen het? Hoeveel uur in de week gaat erin zitten voor dich? Nou, hoeveel uur? Het is eigenlijk vooral op de zaterdag. 's morgens, 's avonds hebben we trainen. Maar dan ben ik er altijd, dan ben ik nog werk. Maar zaterdag, ja, dan ligt het trouwens weer gewoon. Als we dus wiet naar het zuiden moeten, of naar Top Os of zoiets, ja, dan ben je een 20 ganse nek kwijt. Zoals eerder Club van de Week heb je ook foto's ingestuurd, Jacques. We gaan kijken naar de eerste foto. Wat kun je hiervan vertellen? Behalve dat ik zie dat het een elftalfoto is natuurlijk. Nou, het is dus meer als een elftalfoto. Het is dus een foto van alle 3 de teams die we dus hebben. Je hebt 3 G-teams? We hebben 3 G-teams. En we zijn dus met 1 team begonnen, zoals ik zo net zei, met 8 personen. En we zitten nu op 32 spelers. En de rondom is dus 15 leiders, trainers en chauffeurs niet te vergeten, de laatste groep. Ja? En dit is een foto die is gemaakt dus met ons toernooi wat we jaarlijks organiseren. Het G-voetbaltoernooi, de laatste zondag in augustus. Dan zijn ze weer klaar op dat moment voor de competitie te beginnen. Dus dan gaan ze weer verder. Dan hebben ze het over 3 G-teams, dan hebben ze het over het toernooi. MVC is met zijn G-afdeling denk ik wel een van de grootste van Limburg, niet? Het gaat wel, nou, er zijn, ik denk toch wel een paar verenigingen die even goed mogen zien. Te denken aan Heidhuizen, FC Oda Weert, zo even genoemd. Onder weet ik niet precies. ESC? ESC, nee, die hebben 2 teams. Oké. Maar goed, het gaat zich niet om de grootte van de teams. Het gaat zich meer om het genot, wat Annie al zei, wat we samen ermee hebben. En wij als spelers komen dus van door verschillende windstreken richting Breehoed. Ja. En we hebben dat geen anders gezien. We zijn dus trots als MVC op het G-voetbal. En zeker dat aantal ervan. Maar wij hebben liever gezien dat er dus nog meer verenigingen deel gingen nemen met G-voetbal. Wat we dus eigenlijk het promoten van het G-voetbal in de regio, dat iedereen het zelf dat willen we heel graag doen. Ja. Zoals we vroeger ook met de F zijn begonnen, moet het met de G ook kunnen. Ja. Gelukkig is dus de laatste 2 jaar zijn er dus in de regio Noord-Limburg verschillende verenigingen mee gaan doen. Ook weer helaas zijn er 2 afgevallen. Maar we zijn blij dat we dus nou Wittenhorst, Venrooy, VCH, Tiglia, combinatie, dat die er ook weer bij zijn gekomen. Dus we kunnen daar weer zo met de fiets naar de wedstrijden gaan. En wat we dus nou nogal met heel wat logistiek gebeuren moeten
regelen. In Geuren zijn weer veel derbies. Ik heb weer veel gejuicht weer. En dan maak ik denk ik ook een bruggetje naar de tweede foto, Annie. Want kijk, hier pakken ze zich al goed vast. Want dat draait alles om, hè. Geen voetbal als voorbeeld voor alle vorige voetbal? Ja, heel zeker. Want het is ontzettend sportief. Gebeurt er eens een keerwet, nou, een handje en het is alweer weer voorbij. Ik heb hier een man gezien, die kan fantastisch juichen, bij Oetstek. Pieter zit hier met de microfoon. Pieter, doe kan zich voordoen. Wie sticht juist? Mooi. Ja, toen af en toe... Wacht even. Moment, hè. Dan komt de neveur zit van rechts. Pieter loopt voor de goal vrij. Hij komt naar binnen. Hij krijgt de bal op zijn pantoffel en gaat in de bovenhoek. En wat doet ze dan, Pieter? En best ze daar nog te houden? Nou, bijna niet. Ja, hoe loopt ze her? Gewoon naar voren toe. Ja, een rondje rond het veld, geloof ik. Een rondje nog rond het veld, ja. Neven dik zit Erik Manders. Erik, dit wou persie gaat vertellen in deze uitzending, hè? Ja, dat ik toen die rode kaart van dich gekregen heb. Ik heb van mij ooit een rode kaart gekregen, wie ik dich gefloten heb. Ja. En dat zit dich dwars. Ja, dat is mij nou dwars. Best kwaad op mij. Nee, helemaal niet meer. Oh. Nou, ik wilde bij deze officieel mijn excuses maken. En dingen hier toen een keer gedaan, wie had er weer? De is nou trainer in Irene. John Versleeuwen. John Versleeuwen. Ja. Die heeft mij een oude rood gehoord. Ja, nou, als er 2 mannen dat al gedaan hebben, dan begin ik te twijfelen. Succes, Erik. Ja. Wij gaan naar de volgende foto, Jacques. We zien de mannen aan de training. En ik zeg de mannen, maar ik bedoel de vrouwen, de dames van het stel. Ja, nou wat we daar zorgen is namelijk... na de wedstrijden is dus ook bij de antitrappen. Ja. En dat is een kleine competitie onder elkaar. Dat vind ik wel leuk dat we daar de wedstrijd mee afsluiten. Ook voor de gezelligheid en de sportiviteit naar elkaar toe. En hier zien we dus het penalty nemen van Mariska. De anderen staan geduldig te wachten of kijken naar het resultaat. Ja, ik zie dat manlief op de achtergrond toekijkt, hè? Ja. Mariska getrouwd met de grote... Ja, hier zitten ze toch gezellig langs elkaar. Ja. Wij gaan naar de 4e foto en laatste. Het Prinsenfestijn. Ja. Wat Annie al zo net aangaf is namelijk dat we dus van gezelligheid houden. En saamhorigheid. En een van die dingen is dus de jaarlijkse carnavalsmiddag die georganiseerd wordt bij de Venlose Boys. Daar zijn wij als gasten ieder jaar bij uitgenodigd. Dat is een geweldige middag, want daar komen dus de topartiesten van Venlo wat betreft de carnavalsgebeuren, komen daar dus een actie geven. En het leuke ervan is dat we dus die middag eigenlijk zo'n beetje gezamenlijk organiseren. Dat we het jaar de Prins leveren, het ene jaar naar Venlose Boys, het andere jaar naar MVC. Dan wel dat we dus ieder jaar ook ieder een adjudant leveren. Of adjudante, of een prinses kan ook. Ja. Geweldige middag. En dat huurt erbij en dat straalt dan ook weer verder uit in de wedstrijd. Als we dus elkaar tegenkomen, dan komt dat weer terug. Zijn ze dan net zo rustig als nu? Want het is echt Nee, fantastisch. Hè? Jongens, laten we nog één keer huren. MVC 19! Jacques en Annie, ik wens u heel veel succes met deze jongelui. Dat gaat helemaal goed komen. Hopelijk tot snel. Nog een keer applausje voor MVC. Bedankt. Dadelijk praten we met de handballers Bart Ravensbergen en Joris Baart. En we beginnen met voetballer Rick Gene van MVV tegenwoordig. Rick, ja. Vertel, wie bent je bij MVV terechtgekomen als echte Fortunees? Ja, inderdaad. Nou goed, ik ben een jaar in Rostock geweest. En toen op een gegeven moment kwam ik toch op het tweede plan te zitten. En toen ben ik gewoon kijken van wie voor een oplossing. En goed, toen kwam MVV op een gegeven moment terug. Dus toen heb ik heb goed contact met Tini Ruijs, de trainer. En zodoende ben ik bij MVV terechtgekomen. Maar toch, Rick, dat is in principe waar dat voor dich als Fortunees was. MVV de aardsvijand en andersom ook. Heb ze dat ook te huren gekregen door? Of heb ze ermee te maken gehad? Nou ja, natuurlijk hoort ze wel links en rechts wat dingen. En er zijn natuurlijk veel fans van Fortuna die ik ken. En goed, die hebben me wel een aantal berichten gestuurd dat ze het niet verwacht hadden. Maar goed, ik denk voor mijn toekomst denk ik dat het gewoon goed is om aan het spelen toe te komen. En daarom MVV geeft me nu de kans om dat te spelen. En goed, ik moet gewoon zorgen dat ik die kans pak.
Het moment van de uitzending is niet bekend, of is wel bekend natuurlijk wat Fortuna MVV is geworden, maar bij de opname nog niet, daar kunnen we de zo niet over hebben. Het is wel een speciale wedstrijd voor dich. Ja, absoluut. Het is een beetje thuiskomen. Ja, en ik ben nog heel benieuwd wat het resultaat gaat opleveren. En, ja, ik hoop gewoon dat we gewoon die 3 punten kunnen pakken. Ja, goed. Ben je bang dat ze niet goed ontvangen werden door de fans? Dat weet ik niet. Dat is nog even afwachten. Ik ben door de Veurde vertrokken, dus wat dat betreft denk ik gewoon altijd wel groot onder de supporters. Maar goed, je speelt nu een ander tenue en dat is toch vijandigheid. En er zijn zeker jongens die mij dat niet een dag afnemen, maar... Ik heb ze altijd gestreden voor Fortuna, voor alles voor wat ze waard is. Want dat is eigenlijk die voornaamste kwaliteit, misschien wel wat ik net al zei, nooit opgeven, altijd door gewoon. Het is best met opgeven hoofd vertrokken. Fortuna heeft ik niet teruggehoord, dus ik kan er van niks aan doen. Nee, daarom. En dat sowieso. En goed, de vijandigheid is er nu eenmaal. En ik speel nu voor MVV. En ik denk dat de supporters dan ook wel begrijpen dat ik voor MVV gewoon mijn best doe. En wat ik zeg, 3 punten zijn gewoon het belangrijkste. Ja. Andere voorbereiding als voor andere wedstrijden of toch hetzelfde? Ja, het blijft gewoon meer natuurlijk. En ook bij mezelf natuurlijk een speciale wedstrijd. En ik verheug me natuurlijk enorm. MVV op dit moment een moeilijke start van de competitie gehad. Het lijkt erop dat de laatste tijd de balans weer een beetje gevonden is. Wie kijkt ze daar zelf tegenaan? Ja goed, ik heb het begin van het seizoen niet helemaal, natuurlijk, omdat ik nog in Rostock zat, heb ik niet helemaal metgekregen. Ik heb een aantal wedstrijden gezien, onder MVV, VVV. Toen vond ik ze goed spelen, maar goed, de punten werden niet gepakt. En gelukkig, de laatste weken zijn we op de goede weg, met in de competitie 2 overwinningen. En jammer dat we tegen Emmen geen vervolg daaraan hebben kunnen geven. 0-0, een echte bloedeloze 0. Ja, inderdaad. We hadden wel de kansen, maar we hebben ze niet afgemaakt. En goed, dan moet het tegen Fortuna maar gebeuren. Ja, we zullen het zien. Ja, we weten het inmiddels. Ja. Goed. Ik wil heel even terug naar Rostock. De kies op een gegeven moment voor Hansa Rostock. Kwam dat uit nood? Kon je niet verlengen bij Fortuna? Wou ze niet verlengen? Wat was de reden dat ze wegging? Nou, bij Fortuna had ik toen gesprekken. En goed, dat verliep een beetje stroefjes. En op een gegeven moment hoorde ik van de interesse van Hansa. En goed, toen heb ik daar gesprekken gehad. En het was al snel duidelijk dat de trainer van Hansa, toen Wolfgang Wolf, de wou me graag hebben. En zodoende ben ik eigenlijk binnen 2 weken rond. En had ik eigenlijk gezegd van ik wil die nieuwe uitdaging aangaan. Ja, maar dan denk ik, uitdaging, voormalig Oost-Duitsland, Rostock. Vergelijk dat een beetje met Almelo, stoppelig op rood en stoppelig op groen. Ja. Meer is er niet te doen. Ja. Ja, zo kent het wel een beetje. Tuurlijk, het is toch allemaal het ouderwetser. Maar het heeft toch wel zijn charmes, vind ik. Het voetbal wordt dan nog echt beleefd. Ik heb mijn eerste toetswedstrijd gespeeld voor geloof 14.500 toeschouwers. Dus wat dat betreft is het wel mooi. En ook uitwedstrijden is ongelooflijk wie dat daar leeft. Maar goed, qua stad en alles is er natuurlijk veel minder te doen dan bijvoorbeeld. Ja, is het echt zo 20 jaar geleden? Ja, het is moeilijk te vergelijken, maar ja, je hebt toch heel veel platte bouw. Dat is dan heel veel flats. Er zijn heel weinig huizen, heel weinig woonwijken. En het is allemaal heel wat ouderwetser. Wat griezer. Voor een Nederlander is het natuurlijk wel even wennen dan. En sportief had het zich niet gebracht wat ze gehoopt had. De toenmalige trainer, is hij vertrokken? Dus, Ja, ik heb inderdaad op het begin alles gespeeld gewoon. En, dat ging wel redelijk. We verloren wel 2 uitwedstrijden, maar we wonnen er ook een paar goeie. En op een gegeven moment werd de trainer ontslagen. Omdat toch de druk van Hansa is toch redelijk groot. Die moeten kampioen worden in principe. Ja, we stonden toen geloof ik op de 11e of 12e plaats. En toen ging de trainer dood. En toen was het voor mij ook... Einde verhaal. Ja. Ik heb ze gespeeld samen met Ken Leemans. De rode, wie allemaal noemen. Ja. Veel met opgetrokken nummer gaan? Of? Ja, ik had heel goed contact met Ken. En ook Johan Plat, ook een Nederlander, die zat daar ook. En daar had ik gewoon goed contact met hem. We zijn zeker de eerste weken heel veel met elkaar opgetrokken, omdat we nog geen woning hadden daar. En goed, toen trekt ze als Nederlanders toch... Werd ze in een hotel getuurd of was dat door in de Bouwenhof?
Ja. Nee, alles wordt echt op en top geregeld. Het salaris ook niet meer. Ja. Ja, goed. Want ik begreep dat ze nu bij MVV op amateurbasis spelen. Ik denk dan net erin. Je hoort toch veel verdiend als ze nu al op amateurbasis. Ja, dat zou natuurlijk chic zijn. Nee, goed, ik heb daar eigenlijk ook voor gekozen om nog 1 jaar te investeren. Ook best in de opleiding. 24. Precies. Mijn opleiding moet ik nog afmaken. Ik zit in het laatste jaar van de HBO-studie. Dat wil ik graag afronden. En dat was ook een keuze waarvan ik dacht, ja goed, ik kan nu nog een jaar daar bij Rostock blijven en misschien niet spelen. Of ik kan naar MVV gaan, ik kan me weer een jaar bewijzen en ik kan mijn studie afronden. En welke studie is dat? Is sport en bewegen op de Fontes Sporthogeschool. Oké, en als ze die AFUBs en aan het einde van het seizoen, dan komt dus een definitieve keus of ze doorgaan als profvoetballer, begreep ik te of dat ze de maatschappij instapt. Misschien wel, ja. Of misschien een combinatie daarvan. Kijk, ik heb zo gehad van dit jaar gewoon mijn best doen. Gewoon alles geven en dan moet van het eind van het seizoen kijken wat er goed kan. Ja, dat moet MVV ook. Ik wil nog eindelijk keer terug. Er is in de laatste tijd heel veel geruchten over 4 wedstrijden uit de Jupiler League zouden met matchfixing te maken hebben gehad. Ja. En dan komt ze die naam tegen. En ik kende een beetje. Het rare is, het gaat over de wedstrijd. Ik moet heel even kijken. 11 september 2009, Fortuna zit daar tegen Cambuur. 1-2. De wedstrijd heeft zich niet metgedaan. Ja. Maar het rare feit duidt zich voor dat ze tegen in moest vallen. Die een shirt niet aan had. Ja. Heel lang die shirt gezocht hebt. En dat duurde iets te lang. Daar hebben ze een andere ingezet. Ja. En daar werd ze nu met geconfronteerd. Ja, inderdaad. Ja. Ik kreeg inderdaad een telefoontje erover pas. Maar goed, het complete verhaal is eigenlijk nooit naar boete gekomen. Hoe dat eigenlijk precies gegaan is toen. Het is helemaal niet zo geweest dat ik mijn shirt vergeten ben of wat dan ook. Ik heb gewoon een shirt gekregen voor de wedstrijd. En de materiaalman heeft me dat klaargelegd. En ik heb op de lijst gekeken en op een gegeven moment stond er, moest nummer 13 aan. Maar op het wedstrijdformulier stond wat anders. En dat is boete mij is dat veranderd. Dus ja, ik moest invallen en de shade zetten van ja, Luus, doe ze niet nummer 14 aan. Dus die moest nummer 14 aan hebben. En daarmee verklaart ze dat als het al matchfixing was, dat ze eigenlijk helemaal boete die weten om... Ik zou niet weten wat daar... Ja, dat zou dan helemaal boete mee om moeten zijn geweest. Dat heb je nooit gegokt? Nee, absoluut niet. Je weet zo niet wat Bevo en de Lions komend weekend gemaakt al. Nee, absoluut niet. Nee. Rick, heel veel succes bij MVV, met MVV op de weg omhoog. Applaus voor Rick Gene. Ja, Rick weet dus nog niet wat de uitslag zal worden van de Lions en van Bevo, die allebei dit weekend gaan handballen uiteraard. Maar hier aan tafel wel aangeschoven de keeper van Bevo, Bart Ravensbergen, en de rechter opbouwspeler van de Lions, Joris Baart. Heren, welkom. Dankjewel. Ja. Heel even beginnen met de onderlinge rivaliteit hier in Limburg. Bevo Lions, bij Bevo, hoe zit dat daar, Bart? Nou, ik ben nieuw bij de club, dus het is voor mij allemaal nog nieuw. Jij komt van Hellas uit Den Haag af. Klopt. Ja. Dus het is voor mij allemaal even wennen. Maar ja, je merkt natuurlijk wel bij de club dat het onwijs leeft. En ik kijk er wel heel erg naar uit om tegen Joris en de Lions te spelen. Ja, de doelstelling voor jullie is kijken of jullie bij de laatste 4 kunnen komen. Ja. De doelstelling van jullie, Joris, bij de Lions is gewoon eigenlijk kampioen worden. Kampioen worden, ja. Uiteraard. Hoe kijken jullie tegen die rivaliteit met Bevo? Het kleine broertje? Of, Nee, ja, het is altijd... ik vind altijd de wedstrijden tegen Bevo zijn altijd lastig. Het is altijd een derby. En vooral Bevo uit in die hal, is altijd moeilijk. En vooral, ik weet wat Bart van keeper is en hij kent mij een beetje. Dus dan, hij kan het mij lastig maken, ik kan het hem ook lastig maken. Dus, ja. Je had het over de hal van Bevo. Hoe bevalt de eigen nieuwe hal? Nou, de eigen nieuwe hal, daar zijn we de komende wedstrijd. Tegen Volendam hebben we de laatste wedstrijd in de Glanerbroek gespeeld. En dan ga je naar de nieuwe topsporthal? En de nieuwe topsporthal trainen we dan voor de wedstrijd tegen Bevo. Dus voor deze opnames, we hebben nog niet gespeeld. En, kun je daar niks over zeggen? Kun ik nu niks over zeggen, maar we zijn wel gaan kijken. En super mooie hal, heel erg groot. En goed, het moet nog een beetje onze eigen hal worden, hè, want we moeten ons eigen thuis bij Glanerbroek verlaten.
Ja, dat is altijd lastig in het begin. Ja. Maar succes verandert dat snel, kan ik je zeggen. Ja, zeker. Ik heb jullie allebei ook uitgenodigd in dit programma, omdat ik nog steeds terug wil blikken natuurlijk op het team waar jullie samen in spelen. En dan heb ik het over Jong Oranje, dat deze zomer op de WK in Bosnië een prachtige 5e plek halen. Bart, 5e op een WK voor een Nederlands handbalteam. Wat houdt dat in? Ja, ik denk, als een mannenploeg is dat de beste prestatie die ooit geleverd is. En je merkt gewoon hoe bijzonder dat is. Zeker als je dan weer terug bent en alle mensen horen die het hebben gevolgd. Ja, het is onwijs mooi. Het was gewoon een onvergetelijke ervaring. Kwalificatie in de Heuvel in Panningen was eigenlijk al een hoogtepunt. Ja, precies. En dan ga je naar Bosnië. En hoe heb jij dat beleefd, Joris? Ja, ik heb eigenlijk pas naderhand beseft wat we hebben meegemaakt. En daar heb je zoiets van, ja, het duurt allemaal heel lang en er zit heel veel tijd tussen de wedstrijden. Soms heb je gewoon 2 dagen niks te doen. En je zit neem maar aan in een hotel, alles op de top verzorgd? Ja, super. Was echt super verzorgd. We zaten eerst in een dorp en dat was 3 uur van Sarajevo, de hoofdstad, rijden. Dus dat is een stuk de bergen in en zo. En bizarre omgeving ook om daar te zijn. Hè. Mooi. Je ziet nog allemaal sporen van de oorlog. Oh, dus niet mooi. Ja, nee, oké. Nee, zo bizar. Ja, ik wist niet hoe je bizar noemde. Ja, dus de gebouwen en zo, ja, dat nog helemaal vol met kogelgaten, et cetera. Dus dat was wel best wel heftig om te zien. En de tweede week, toen we dus door de kwalificaties waren, zijn we naar Sarajevo teruggereisd om daar ons avontuur voor te zetten. Ja, jullie worden 3e in de pool. Bart, jij ranselt eigenlijk dat toernooi alles uit je doel wat er uit te ranselen valt. En dan krijg je dus eigenlijk die 8e finale tegen de nummer 2 van de andere pool, Servië. Dat klopt. En dan wordt eigenlijk niks verwacht. Nee, nou ja, ik had het al voor het toernooi gezegd. Zo'n knock-out fase kan een voordeel en een nadeel zijn. Want het is natuurlijk gewoon gebaseerd op 1 wedstrijd. En we gingen erin als de grote underdog. Maar ja, we speelden gewoon een geweldige wedstrijd. Ons team streed gewoon echt voor elk punt. Ja, en uiteindelijk win je de wedstrijd met 1 doelpunt. Ja, dat is ongelooflijk. De wedstrijd van het toernooi, zei de trainer voor jullie, was dat? Ja, ik denk dat dat gewoon echt een ongelooflijke wedstrijd was. Servië die was onwijs goed in de poolfase. En wij moesten nog een beetje zoeken naar de vorm aan het begin. Maar op een gegeven moment hadden we die te pakken. En toen het eenmaal ging lopen, kwamen we in een flow terecht. En het ging eigenlijk alleen maar beter. Ja, en dan speel je daarna in de kwartfinale, na alle euforie, speel je eigenlijk tegen de latere wereldkampioen Zweden. Ja. Lijkt me ook een geweldige ervaring. Ja, dat was, daar zien we trouwens beelden van de hele tijd al uit die wedstrijd. Ja, het was een super wedstrijd ook om te spelen. De eerste helft staan we zelfs voor met rust. En de tweede helft kunnen we helaas niet doorzetten. Want ze zijn toch te sterk en ze hadden niet zoveel van ons verwacht van tevoren. Want we hebben naderhand met hun nog gepraat. En we waren wel een grote verrassing voor hen. Nou, dat is een mooi compliment. Zeker mooi. Ja. Dan moeten jullie door voor de 5e tot en met 8e plaats. Bij sommige ploegen kan dat een teleurstelling zijn. Maar jullie pikken dat zo goed op en winnen gewoon nog achterin volgens... ik heb het ergens genoteerd... van Egypte en Brazilië. Ja. Redelijk makkelijk nog. Tenminste, één van Brazilië uiteindelijk makkelijk. Egypte 1 punt verschil daar. Ja, de wedstrijden waren niet makkelijk, maar we hebben ze inderdaad wel naar ons toe getrokken uiteindelijk. Brazilië wat makkelijker dan Egypte. Het mooie is, Bart, en ik kijk jou aan, maar ik moet eigenlijk Joris aankijken. 8 van de 17 leden van het team zijn Limburg. Ja. Limburg. En jij bent nou de 9e, Bart. Ja. Hoe kan het dat de Limburgse jeugd zo massaal vertegenwoordigd is in dat team? Ik denk dat het altijd vanuit de clubs, vanuit vroeger van Setalia, BFC en VNL, die zijn samengekomen en dat heeft zich tot Lions gevormd. En vervolgens zijn ook een aantal jongens naar Volendam vertrokken of naar andere clubs in Nederland. En die jeugd heeft zich vanaf vroeger heel erg goed ontwikkeld en was heel hecht. En die hebben zich altijd weten te presenteren bij Nederland. Ja, maar het is toch opvallend, zoveel Limburgers. Want ook van, ik geloof dat Bevo zelfs hofleverancier samen met Lions. Allebei evenveel. Ja. Dat is toch het handbalmekka van Nederland zijn we aan het worden. Ja. Bart, of niet? Dat is hier in Limburg. Limburg is gewoon de provincie waar handbal op dit moment het meest leeft. We hebben de voorbereiding ook in Limburg gedraaid. Dat heeft de provincie Limburg met een aantal sponsors mogelijk gemaakt. Ja, dat wil ik naartoe. Provincie Limburg zat er ook financieel achter. Ja, precies. En dat is heel belangrijk gebleken.
Mooiste anekdote van het WK wil ik nog even weten. Van jullie allebei afzonderlijk. Bart? Anekdote. De mooiste moment, anekdote, wat je mee hebt gemaakt daar? Ja, het mooiste moment was denk ik, voor mij persoonlijk, was het de laatste seconde tegen Servië. We staan eigenlijk de hele wedstrijd voor. 5 minuten spelen nog 5 doelpunten zelfs. En ze komen terug en in de laatste seconde kunnen ze een gelijkmaker maken. Maar ja, die bal die stop ik. Dus voor mij het hoogtepunt van het toernooi. Ontlading. Ja, ongelooflijke ontlading. Ja, zeker weten. En voor jou? Ja, ik denk gewoon ook hetzelfde moment tegen Servië. Die ontlading na de wedstrijd. En dat duurde maar door. En ja, die Serven die waren ook helemaal van hun geloof af. Van ja, shit, wat hebben we nu gedaan? En nou ja, die ontlading na die wedstrijd was zo mooi om te zien. Is er dan ook echt ruimte voor een feestje? Of ben je toch alweer met die volgende pot bezig? Nou ja, wel een feestje in de zin van in het kleedlokaal juichen, dansen. En ja, gewoon emoties die loskomen dan. Dat merkte je wel. Echt na die wedstrijd was dat het allersterkste. Ja. Hoe belangrijk, laatste vraag, hoe belangrijk is zo'n toernooi als een WK voor je ontwikkeling? Nou ja, dit is gewoon ervaring die je voor de rest van je leven in je bagage hebt zitten. En daar kan je gewoon heel veel mee. En het is nou de hoop dat we met de mannenploeg ook een keertje kunnen gaan presteren. Zodat we het herenhandbal toch een keer op de kaart kunnen gaan zetten. En zodat jij in dat doel komt bij je favoriete club Kiel. Het zou mooi zijn. Ja. En wat is jouw droom? Ja, mijn droom weet ik nog niet. Ik sta gewoon eigenlijk open voor alle kanten. En ja, ik zie hoe het loopt. Ik vind mijn maatschappelijke carrière daarnaast ook heel belangrijk. Dus, wat doe je? Ik doe nu fysiotherapie het eerste jaar. Ja. En, nou goed. Dus jouw droom is kampioen worden met de Lions in eerste instantie? Ja, dat is in eerste instantie sowieso mijn droom. En Bart gaat er alles aan doen om dat te veranderen. Heren, ik wens jullie allebei heel veel succes. Bedankt voor de komst naar de studio. Applausje. Ja. Na de reclame praten wij hier met sportfotograaf Jacques Jacobs. Maar eerst de reclame. Partners van TVL Sportarena zijn S. Oliver en Bloemenhuis het Kwekerieke. Ja, welkom terug aan de Sportarena Tofel. En Thomas Stukstetten zit al klaar om zijn visie op het amateurvoetbal te geven. Maar we beginnen met sportfotograaf Jacques Jacobs. Jacques, welkom. Eerst nog een applausje voor de club van de week. MVC 19! Ja. Jacques, ik vergeet ze binnen, dat moet ik niet doen. Hartelijk welkom. Wat is het verschil tussen een gewone fotograaf en een sportfotograaf? Nou, het grootste verschil is natuurlijk een gewone fotograaf, die kent zich de compositie en zo, dat kan er van tevoren allemaal bedenken. En een sportfotograaf, dat moet het doen met het moment wat er dan is. Dat is natuurlijk het grote verschil. En dan moest gewoon... Dan moest dus ook echt snel handelen. Ja. En dan moest vaak sporters in beweging. Dat lijkt me ook moeilijker als vaak andere foto's. Dat is ook zeker. Tuurlijk, er zit ook de snelheid natuurlijk in. En ja, zoals met voetbal is, dan moest ze natuurlijk wel even... Dan zit ze met een flinke telelens te werken, dus hier is maar een hele kleine beelddoek. Dus dan moest ze wel goed ook de speulers in de gaten houden. Bijvoorbeeld als ze van de ene kant naar de andere kant schoten, dan ga je kijken door de lens. Dan zie je wel aan de bewegingen van de voetballers hoe dat een bal ergens komt. Ik kan ze zo niet volgen, maar dan is het te laat. Ja. Dus natuurlijk wel opletten, ja. Ik heb al gehad Jurkens ervaring, freelance voor VI, Voetbal International, voor Telegraaf. Ja. Zelf ook heel in de Limburgse sportwereld zeer nadrukkelijk aanwezig. Is dat ook de reden geweest voor het boek wat ze wil gaan maken? 100 Limburgse topsporters. Ja, dat is eigenlijk gekomen. Ik ben met de topsport begonnen, of met de sporten fotograferen begonnen, eigenlijk met allerhande onbekende sporten. En zonder eigenlijk ooit überhaupt nooit te denken wat die sporters allemaal moeten doen. En toen ben ik bij de voetballer terechtgekomen. En toen zag ik ook wie voetballers eigenlijk alles geregeld kregen en zo. En dat zijn die individuele topsporters. Ja, die kregen bijna niks geregeld. En die moeten verschrikkelijk veel arbeid leveren voor een paar wedstrijden per jaar bijvoorbeeld. En in die tijd, toen is mijn respect naar die mensen is eigenlijk enorm gegroeid. En toen ben ik gewoon een keer met het idee gekomen van een keer met te doen, voor dat uiting te brengen eigenlijk, zeg maar. Ook dat die mensen, die wat zich zo te pleuris trainen, wie bijvoorbeeld Jury bijvoorbeeld, ja. Jury Verlinde heb je daar voor de zwemmen? Jury Verlinde, wat traint hij, 24 uur in de week of zo? Ja, 32. Zo. 32 uur. En wat doet erbij? Daar doet er ook zijn studie bij, ook nog. Ja, dat duidt er een half uur. Ja, oké, maar de meeste doen het gewoon. Ja. Die doen het allemaal, nog even allemaal bij. Ja.
Ja, Dus, dat klopt. Maar is dat de reden dat ze nu dat boek gaan uitbrengen? Om er eigenlijk respect naar die Limburgse topsporters... En dat die ook allemaal niet vergeten werden, zeg maar. Wanneer komt dit uit officieel? 29 november is de presentatie. En hoe ga je dat doen? Dat weet ik nog niet. Dat werd nog bekendgemaakt. Ja. Dan zijn we natuurlijk heel benieuwd. Wie komt er in dat boek? En wij hebben als TV Limburg het voorrecht om een aantal foto's die erin komen al te laten zien. En ik zou zeggen, als wij de foto laten zien, dan steek het vooral bij de foto. En we beginnen met Kevin Hofland, een voetballer. Ja, dat staat er. Ja, dat heb ik toevallig gisteren nog gemaakt, Kevin, die foto. En dat ik die foto zo gemaakt heb. Ik heb er van tevoren gekeken, wat is dat voor een kerel? En ik vind een stoere kerel, dan moet ik een stoere foto op een stoere locatie hebben. Ja, hij ziet er net zo afgetraind uit als ik. En daarom heb ik hem op zo'n manier eigenlijk zo gefotografeerd. Ja. Speciale band met Kevin of reën? Nee, eigenlijk niet. Gewoon met een van Limburgs beste voetballers geweest. Ja. Gewoon naar de volgende foto. Hele andere sport. En ook een van mijn favoriete sporten. Tom Dumoulin. Ja. Een van de beste op het moment in Limburg. Ja, veelbelovende wielrenner. Ja. Dat heb ik ook. Ja, dat heb ik Hoe heb ze deze gemaakt, als ik vraag mag? Dat is in Maastricht. Tegen de Maas? Nee, dat is een parkje daar vlak bij hem. Het is vroeger een of ander kasteeltje geweest of zo. En wat is het idee achter deze foto? Nou, ik wou gewoon een stoere foto van hem hebben eigenlijk. Het is gewoon een hele rustige kerel. Ja, een hele rustige jongen. Ja, is heel rustig, ja. Behalve op de fiets. Ja. Ja. We gaan naar de derde, want we hebben er nog een aantal. Ik vond deze zelf heel apart. Annemiek Derks. Kan je vertellen wat ze gedaan heeft? Hè? Ja, die heeft roeien gedaan. Ja. Die heeft ze me een heel tijd over verteld. Ik neem aan dat dat de reden is dat ze die schouders zo goed in beeld heeft gebracht. Want nog steeds mega gespierde schouders. Ja. Dat is duidelijk wat te zien dat hij echt wel een krachtsport gedaan heeft. Ja. En ze kent er ook met heel veel enthousiasme over vertellen. Maar in het boek van dit komen geen verhalen. Het is puur... Er komen afverhalen. Ook van een stuk of 10 sporters komen de verhalen. Mensen die wat echt iets apart te vertellen hebben, die daar kunnen verhalen. En bijvoorbeeld de ooiers van Jury, die hebben een verhaaltje geschreven. En een stuk van Fred Rompelberg en Jolanda Verstraeten. Van Desiree Franke, die handbuikster. De meisje van 15 jaar nog maar wat. En dan de Olympische Spelen geweest. Daar komen het verhaal van Geert van Eyck, de hockeyer. Ja. Ja, die heeft ook echt wel een heel apart verhaal te vertellen, de mens. Die heeft echt wel veel metgemaakt in zijn carrière. En ook wat er allemaal metgemaakt heeft. En zijn enorme teleurstelling dat er niet voor de tweede keer naar de Olympische Spelen kost. Dus toen 6 weken van tevoren is dat geboycott door de hockeybond. Ja. De Spelen in Moskou. Want toen wilden ze eigenlijk al alles geregeld hebben, zeg maar. En hij heeft zich echt gewoon te pleuris getraind voor door nog met te gaan. En wat hem ook nog een hoop geld gekost heeft. Want toen waren het ook nog zo dat die van de hockeybond, als die op trainingskamp gingen of op een toernooi of zo, dan kregen die 70% van de loon als vergoeding. En hij was toen leraar en dan moest, als hij een vervangende leraar, als hij dus niet op school was, dan moest hij voor een vervangende leraar zorgen. Dus dan moest hij die 30% moest hij dus bijlappen. Ja. En dan heeft al vrouwen en kinderen en dat heeft er allemaal voor overgehouden. En dan uit de hockeybond en even zeggen, ja, we gaan niet. Toen wilden andere sporters daar wel gewoon. Ja. Peter Win is toen al geweest. Ja, de hockeybond niet, Nederland heeft dat gezegd. Of is Nederland wel gegaan in totaal? Alleen de hockeybond. Ja, die zijn meer gegaan. Peter Win is er geweest. Dat weet ik. Ik weet niet wie er meer is geweest. Peter Win is er geweest in elk geval toen in dat jaar. Staat er ook in die boek, Peter? Dat komt er ook in. Dat komt er nog in. Een andere Peter staat er wel in. Daar hebben we de volgende foto van. Peter Hellebrand. Ook een van Limburgs kanjers op de laatste Olympische Spelen. Ik vind ook een hele... Ja, die zegt stoer net, maar dit is hem, hè. Gewoon klaar voor de strijd. Ja. Ja, we horen eigenlijk een andere foto maken. En deze foto hebben we gemaakt op het moment dat ik gewoon de verlichting wou controleren. En door is deze foto's gekomen. En achteraf denk ik, dat is gewoon de allermooiste foto. Ja. En dat is bij hem achter op het trainingscomplex, of complex, de trainingsruimte, hoe het traint. Ja. Want het complex kent ze niet meer, want het is eigenlijk maar een bovenvalletje hoe het traint. Ja. Maar hij stond er wel op de Olympische Spelen. Hij stond er wel. Maar, maar als ze dat zus hoe het traint, dan denk ze, mijn god. Immers te beroemd is geworden door te liggen. Zeg ik heel onerbiedig. En ik mocht dat zeggen, want hij is vriend van het programma. Is Joey Litjes. Dat is de volgende foto die we hebben. Dat is toen gecrashed.
Daar hebben ze hem op de foto ook nog heel duidelijk met zijn blessure in beeld gebracht. Ook een apart verhaal natuurlijk. Hè? Dat is ook natuurlijk een heel apart verhaal. Als een jongen met zo'n blessure kreeg en dan wat dan van gezag wordt van dat er nooit meer aan het racen komt. En dan zit van door de waal. Ik kom wel weer een 3, hè. Dat in eerste instantie dacht iedereen dat is er geweest. Ja, maar hij riet toch wel weer, hè. Hij doet het wel weer. Hij riet weer, ja. Een ongelooflijke drive heeft hij, jong. Echt. Ja. Dat ze gewoon als een protestant die pit wat daar uitkomt, dat is echt ongelooflijk. Het is mooi als ze de diversiteit aan sporters die we in Limburg hebben. Dan kreeg ze ook weer, ik heb dat geleerd, is toch wel een beetje dat trotse gevoel van, potverdomme, we hebben toch wel goeie. Want ja, ook de volgende, Juri Verlinde, is al op de Olympische Spelen geweest. Geit hopelijk weer naar de komende Olympische Spelen. Ja. Daar hebben ze een bepaalde houding, maar dat is het gedachte, Nou, ik heb hem gewoon eigenlijk gevraagd voor gewoon relaxed op de bank te zitten, wie hij gemakkelijk staat. En hij ging toen zo zitten en toen heb ik zo die foto gemaakt. Ja. En iedereen wat die foto's ziet, die zegt, ja, dat is nog sprekend Juri. En dan spreken nog vader, zeggen ze. Dus, want dat bleek me precies Juri is een beetje een denker en een strateeg en dat komt hier ook goed. Ja, ja mooi. De ene laatste foto, een van Limburgs coming talenten op wielrengebied, Sabrina Stultjes uit Meijel. Ja. Ja, de fiets erbij. Ja, die hebben we dan in de studio gemaakt. Daar hebben we 2 keer een afspraak gepland en die is allebei keer is die verregen. En dit hebben we dan zo in de studio gedaan met de gewone kleren aan en dan met de fiets, zeg maar. Nu staat ze er echt vrouwelijk op, terwijl ik toch lever had gezien dat ze gans onder de modder had gezeten. Ja, dat klopt. Maar kan dat ook persoonlijk zijn. Ja, maar dat is een duidelijke keuze voor dat zo niet in de boek te doen. Dus niet de mensen ook niet in de sportkleding. Of er zien er eigenlijk maar een paar in de sportkleding. Ja. Of wie met Peter Hellebrand, daar wordt echt dat pak laten zien. Maar het is eigenlijk wel een heel apart pak. Ik denk dat dat niet eens goed gezien is, zo'n pak. Nee. Dan de laatste foto voor de afronding. Sporter met een beperking, Lucie Houwen, rolstoelbasketbalster uit Leunen. Ja. Is ook enorm met sport bezig. Die traint ook gewoon... ook naar Olympische Spelen geweest. Zij het als reserve? Ja. Traint ook gewoon 24 uur in de week. En de Papendal, hè? 24 uur in de week. En de Duitsers die er nog erbij. Ja. Ook enorm gedreven voor te presteren. En dan hebben we maar een klein plukje gepakt uit die Limburgse topsporters. Want, we hebben er nog veel meer. Denk bijvoorbeeld op het laatste gebied op aan Sharon Walraven. Ook staat ook bedicht in het boek. En nog veel meer. Jacques, ik wens je heel veel succes met het uitbrengen van dit boek. En ik denk dat heel veel Limburgers dat boek gewoon moeten kopen. Want het is iets waar we trots op mogen zijn. Een gedeelte van de opbrengst komt ook trouwens ten goede van het talentenfonds voor Topsport Limburg. Dus ook nog. Dat is eigen belang, want ik heb ze al die talenten weer op de foto zetten. Jacques Jacobs, dames en heren. Hey, dankjewel. Ja, en van de foto's gaan we toch weer naar in de wandelgangen. Thomas Stukstetten is hier aangeschoven om het lessennieuws uit de amateurvoetbalwereld met ons te delen. Klopt, en dan begint al te lachen, hè? Ja, uiteraard. Ja, en zoals altijd, gewoon even terug naar het afgelopen weekend. En we hebben heel veel te bespreken, want er gebeurde nogal wat. Ja, vertel, ik ben heel benieuwd. We beginnen eerst even bij de derby. Er waren een aantal derbies, stonden op het programma Groene Ster, of ESC Groene Ster. Maar ook IJzen tegen SVME. Ja. Dat was de derby om IJzen. En dat was spektakel, want de eerste helft ging nog allemaal rustig. Het was geen goede wedstrijd. SVME 1-0 voor. Nou, na de rust komt IJzen op gelijke hoogte. En gelijk daarna eigenlijk komt de 2-1. Misschien een boetespel te zijn geweest. Ik ben er niet bij geweest, dus het is heel lastig, maar het neigde toch wel flink naar boetespel. Nou, grensrechter zei met de vlag omhoog en maar ja, de scheidsrechter telde me gewoon goed. En negeerde hem dus. Negeerde hem, dus 2-1. Nou ja, apart verhaal. Danny Volkers, trainer, werd dus de vlagger, die gooide dus zijn vlag neer. De dacht van ja, anders stond ik toch maar van Jan met een korte achternaam. Dus dat ga ik niet doen. Danny Volkers, dat ding van ja, scheids. De trainer is dat, hè? Ja, trainer van SVME, die zei van wil ze even naar me toe komen. Ja, en hij kwam niet. Ja, beide heren, of Volkers, een rode kaart gekregen. En de vlagger is niet meer teruggekomen. Waarom heeft de Volkers een rode kaart gekregen dan? Ja, dat was wel grappig. Want, nee, om te vragen of de scheids even naar hem toe wilt komen. Ja, dat was wel leuk. Want hij vroeg dus echt, scheids, wil ze even naar me toe komen? Wil ze even vertellen van wat er aan de hand is, wat ze gezien heeft? Want ja, kom op, dat is een beetje raar. En ja, toen wou hij niet komen. En toen dacht Volkers van, ja, ik moet hem toch hier herrollen. Toen dacht hij van, ik vraag een wissel aan.
En toen zeiden ze, ja, kwam de scheidsrechter, omdat met die pasjes moest de scheids komen. En toen zei de scheids van, meneer, wie wilt u wisselen? U, meneer de scheidsrechter. dus ik pak een rode kaart, huppakee. Dat mag niet, maar ja, eerlijk gezegd, ik vind het wel een beetje humor. Ja, dat is vaak ook het probleem als die scheidsrechters zich iets losser en iets toegankelijker opstellen. Ja. In plaats van het wegwuiven en negeren. Ja, ik vind voorkomen ze een hoop ellende. Ja, 100%. En serieus, toen er me ik vind eigenlijk nog wel humor eigenlijk. Ja, het is absoluut humor. En ik vond het ook wel grappig, want toen hij me vertelde, loog eigenlijk dubbel. En, maar ja, het is ook weer zo gek. Dan kunnen we een scheidsrechter uit Os, dan kunnen we een ijzer fluiten. En dan best al een Os. Nee, maar ja, dat is het. Dat zijn die weer. Ja. Maar dan vind ik gewoon van... Ja, er zit zo... Hetzelfde als iemand in Maastricht en Os in de derby te fluiten. Als ze tegen even kunnen voorstellen. Dat is toch apart. Dan proberen de mensen aan te stellen die een beetje gewilde bij hebben. Maar goed, dat even terzijde. Er werden ook 3 trainers gingen weg bij hun club. 2 daarvan noemen zelf die beslissing. En einde daarvan was... Nu al, zo vroeg in het seizoen? Ja, absoluut. 4 spelers onderzout. Ja. RKVCL, Danny Bastings, aangesteld nieuwe trainer afgelopen seizoen. Had nog niet de papieren. Zou dus via de KNVB hebben ze dispensatie gekregen. Moest dat traject ingaan. Hij heeft er geen tijd voor gekregen. En zei dus afgelopen zondag van jongens, dat gaat hem niet weren. Dus zoek maar een andere trainer. De trainer hebben ze gevonden. Afgelopen vrijdag, al 4 oktober, heeft al de nieuwe de training geleid. Peter Soer is het. Okay. Dus en aankomend weekend staat Berg 28 op het programma. Alle RKVCL en Berg 0 punten, dus ze kunnen gaan plussen daar. Ja. Nou ja, Lindeheuvel, ook een onderwerp. Hebben we een paar weken geleden hier al over gehad. Was redelijk het trammeland. Nou, Lindeheuvel die hebben ook gezegd van we distancieren ons van dit trammeland. En dat bleef toch een beetje aanhaaien. Aantal wedstrijden gehad, 2 wedstrijden nog. Toch weer het gele kaarten, toch weer mensen die... is dan 1 na laatste doen. Ja, doen het ook niet echt goed. En afgelopen week kregen ze met 4-1 op de box bij Veritas uit Neeritter. En toen zei Patrick Hendricks, de trainer, zei van... jongens, ik stap per direct op. Staf was loyaal, die volgde hem. Ja, en afgelopen week, dat gaat allemaal zo snel. Ik weet niet wie ze het allemaal regelen, maar ook daar is al nu trainerstaf aangesteld. De heer Pijpers en Noël Nieling gaan het al regelen. En dat is een FC Twente-constructie. Want ze willen eigenlijk... De Stroomman. Nieling is een bekende naam in het amateurvoetbal en die heeft nog geen papieren. De heer Pijpers, de label rond bij Lindeheuvel. En die gaat dan op papier het zo doen. Lindeheuvel zegt van, dat is niet zo, maar diverse bronnen die we echt goed hebben. In de wandelgangen werd beter. Nou ja, inderdaad. Ja, en dan de laatste in Noord-Limburg bij SV United. Ja. Ja, ook kwam op maandag kwam naar voren dat de trainer werd ontslagen, Henk Telen. En het eerste wat me te binnen schoot, Maurice, dacht ik van... Ja, of het zijn die Russische vrouwen in de kantine. Hoe we ervoor gehad hadden? Hoe we ervoor gehad hebben. Dat die vrouw zei van, ja, maar ik wil nimmer dat ze... Er zitten wel nog Russische vrouwen daar in de buurt van... op de weg. Ja. Niet te dichterbij trouwens. Nee, ik wil niet. Weet totaal niks van. Maar goed, dus of die vrouw zei dat, of het had eigenlijk een voetbaltechnische reden. Nou, ik denk, ja, dan moesten ze nog niet gaan bellen. En het bleek om een voetbaltechnische reden te gaan. Wedstrijdmentaliteit. Daar klopte helemaal niets van bij het eerste elftal. Ja. Dus ja, ik heb het vorig jaar geprobeerd. Ik wist dat het een moeilijk seizoen werd. Maar ik zie er niet meer heel veel toekomst in. Ja, en dan is het op zich ook wel weer eerlijk. Want dan zet er gewoon van, het is beter voor de club en het is beter voor mezelf. Dat zijn we zangers, vind je. Dus in die zin... Wat? Waarom was ze lachen? Ja, nou ja, ik denk altijd van... Zo gaat dat Susse toch al iets eerder als trainer aankomen. Ja, dat zei ik ook tegen hem. Alleen hij zegt dan ook van... Ja, probeer toch een nieuw seizoen te beginnen en het rijden te geven. Maar dat werkte niet echt, want ze kregen de eerste wedstrijd met 7-0 klop. En toen gingen ze nog op Vorsel, kregen ze met 8-0 terug. Dus, snel vergeten. Ja, wij gaan naar een nieuwe rubriek. Een nieuwe rubriek bij In de Wandelgangen. We hebben de trainer van de week. Dat is altijd een persoon die zich onderscheidt. Mij niet doet wat. Hij kan eerst staan of het kan om andere redenen zijn. Misschien hebben we Volkers met zijn humor eigenlijk trainer van de week moeten maken. Ja, nou, dan stoten we de KVB te zeer tegen het hoofd. Dat denk ik ook. Maar het is Pedro Rixen. Waarom? Pedro Rixen, nou ja, minor. Vorig jaar om een haar na degradatie gemist. Een schitterende foto trouwens van Pedro. Ja, een collega van ons deed dat Photoshop. Dat is geweldig. En, Jacques Jacobs zitten. Ja. En Pedro, die is vorig jaar dus net niet gepromoveerd. Ja, dat was echt tot het laatste hebben ze metgedaan. En toen
toen zijn ze naar Mallorca gegaan, hebben ze koppen bijgestoken, hebben ze het even helemaal in zijn druiverij gekomen daar. En dan moesten ze toch zo'n nieuw seizoen weer even goed starten. En ze doen het hartstikke goed in die tweede klasse G. Dus, Koploper. Ja, koploper, dus laat maar gaan. Ja. Dus in Nut zit het wel goed. Perfect, en dan gaan we naar Wilhelmina, want die zitten natuurlijk in een geweldig bekeravontuur. Fantastisch, tegen Sneek. Ze speelden toes tegen Sneek. Ja, en op donderdagavond wonnen ze daar. Ja, en toen toen kwam de loting. Daar hebben we beelden van. Daar hebben we beelden van. En daar hebben we beelden van. Dus we gaan even kijken. Ik heb het uitwedstrijd voor de koploper van de Eredivisie. Kijk, Zwolle, dat is ook wel leuk. Ja, Zwolle is wel leuk. Kunstbad. En dan gaan de amateurs van Wilhelmina naar... Dus je ziet, ze zijn free blij met de Ja, loting. pilsje, sigaretje en zo werd de loting in ontvangst genomen. Ja, absoluut. Pek Zwolle uit. Ja, nou, ik vind het prima. Het is gewoon top 5 Nederland. Maar toen was minder te spreken over die loting, toch? Ik vond het vreselijk. Ik vind als ze als amateurclub zover komt, moest ze thuisvoordeel krijgen. Dan krijg ze een heroïsche wedstrijd. En dan kan er nog een keer gebeuren dat Wilhelmina een Pek Zwolle pootje ligt. Uit, bij Zwolle, geen kans. Is een tienertour. Die zijn blij dat ze een keer in het stadion mogen voetballen. Dat sigaretje en dat pilsje gaat met de bus in. Is een tienertouractie. En ook als ze naar de arena mogen, want Ajax heeft ook een toetswedstrijd. Dat is heel leuk dat ze dan een keer gevoetbald hebben. Maar puur uit voetbaloverwegingen zeg ik, daar hebben we niks aan. Ja, alle grote ploegen hebben volgens mij een toetswedstrijd tegen een amateur. Toch? Ja. Dus ja. Thomas, we gaan naar de Toto toe. We hebben... Ik heb een aantal wedstrijdjes uitgezocht. Nou, toen heb ik eigenlijk voor de eerste keer echt goed voorbereid. Want ik zie het printje voor liggen en daar heb ik echt goed gekeken. Ik moet eerlijk zeggen, het ging zo slecht met mijn uitslag dat ik denk van ik ga er eens even voor zitten. Ja, precies. Dus we beginnen met Wilhelmina, waar we waren gebleven. Wilhelmina 08 tegen de Venlose Boys. De nummer 3 Wilhelmina tegen de nummer 2 Venlose Boys. Gelijkspel. Ja. Oké. Venlose Boys deed het echt goed. Dus, ja, maar we hebben een heel jong team en ik denk dat het nog broos is. Gelijkspel in Weert is voor Venlose Boys perfect resultaat. Ja, schrijven wij op. Ja, oké. Dan gaan we naar het zuiden, dan gaan we naar Meersen. SV Meersen tegen Heidebloem. Nummer 4 tegen de nummer 5. Ja. Gelijkspel. Alweer? Ja. Ja, maar durf te kiezen. Ja, waarom? Als ik denk dat het gelijk werd, moet ik toch verkiezen. Oké, mag ik aanvullende informatie geven, of niet? Ja. Heidebloem 2 wedstrijden verloren op Rie. Die gaan er echt 100% voor. Want die willen gewoon echt vooruit. Nee. Ik merk het al, ik ken hier niet van andere gedachten. Dan gaan we een paar klasses leger. Racing Boys tegen Kronenberg. Was me wel even maar zeggen, Racing Boys, hoe komen die uit? Ik zou niet weten. Ik weet het echt niet. Ja, we hopen het te huren hier bij sport.tvl.nl. Hoe Racing Boys uitkomt. Gaat er nog nooit aan gehuurd. Maar ik denk een gelijkspel. Oké. Ik verwacht weer het goede ploeg trouwens. Nee, Racing Boys gaat winnen. Want Kronenberg heeft 14 goals tegen in 14 wedstrijden. Zo goed hebben we me voorbereid. En met zo'n verdediging, sorry Kronenberg, kan ze niet voor Racing Boys winnen. Ik hoop dat ze mijn ongelijk bewijzen. Laatste wedstrijd gaat toch even naar de topklasse. Want EVV duidt het, we hebben er al over gehad, duidt het fantastisch. 3e plek in de topklasse. Spelen tegen middenmotor HSC uit. Haaksbergen, ja. Overijssel, volgens mij. Gelijkspel. Ja? Ja, EVV trouwens wil ik nog zeggen. EVV lijkt echt wel een vuurlandelijk. Heb je een beetje metgekregen of niet? Omdat ze negatieve voetbalstijl. Ze spelen natuurlijk compact op de counter. Ja. En dat werd vaak uitgelakt door tegenstanders als dat ze heel negatief voetballen. Precies. Nou ja, EVV wilt winnen. Ga ik vooral zo door. Oké, prima. Thomas, de rest van mijn Toto staat bij op de website weer in de wandelgangen. Misschien kunnen ze noemen in de top 50. Dus laten we het hopen. Vul hem ook even allemaal in. En volgende week nemen we het weer tegen elkaar op. Perfect. Thomas, hartstikke bedankt. Jacques, bedankt. Club van de Week, bedankt. Dit was Sport Arena. Volgende week zijn we er weer. Bedankt voor het kijken. Gert, tot volgende week. Hoi. Partners van TVL Sport Arena zijn S. Oliver en Bloemenhuis het Kwekerieke.